De opkomst was goed, maar ik vond het druk. Drukker dan gedacht. Hoor. Ja. Vandaag is de tentoonstelling over mijn modelboot die ik in de loop der jaren al gebouwd heb en ook enkele van mijn volgers erbij. De opkomst was goed, maar ik vond het druk. Drukker dan gedacht. Hoor. Ja. Hier stonden er op het ogenblik 24 en 2 kano's stonden er ook nog. En hoeveel langer gemokt en dat weet ik niet, want er stonden er zelfs zaten. Er stonden hier in Oost kleintjes van die kano's ook nog, die vrouwen nog die net weg was, die had ook nog zo'n kano staan, die had haar vader gegeven nog. Er stonden er in ons bracht, want die de schipper die had later bij schip gekocht. Zo en staat er ook nog. En zo weer ook. Zo, en dat zo denk ik alle stek op 4 gemaakt. Het oudste, ja, dat of ik gemaakt heb. Ja. Ik denk, die roeibootgunter, denk ik, ja, er zijn nog wel ouder. Maar kano's die ik al gemokt, dan was ik nog maar 12, 13 jaar. Dan heb ik die toen al gemokt. Het was vandaag. Ik ken een beetje hoe hij zo oud is. Hier in deze. Nou, die heb ik gemokt toen ik een jaar of 12, 13 was. Ze staan allemaal bij mij thuis. Daar staat er heel mijn huis wacht. En al heb ik veel lege plekken. Daarom, maar daar heeft het niet om. Dat is nou een goede gelegenheid om stofdorps goed weg te doen. Daarom. Ja.